Ok, televidente oyente Nandanki, nós estamos back em nossa show informativo Energia Merdia, nós temos secção de entrevista especial. Agora nós temos um tópico, esse tópico que me acorda, houve anos atrás, a papi DJ, mas agora que está está concretizada, é tópico é projeto de casa de flamboyant. Ante pessoas, atrás da senhora Tânia Kokelkoren, que está junto com nós a ver em programa, nós temos baile holandês. Tânia está compreendendo papiamento, sim, mas o papel toca ainda um pouco difícil. Tânia, welkom. En we zitten hier bij Energie Informativo. Ja. Show Informativo. En we gaan het hebben over het project van Cas di Flamboyant. Wat kunt u de telekijkers en de luisteraars vertellen over het project? Cas Flamboyant is een hospice. En een hospice is een bijna thuishuis waar mensen die in de laatste levensfase van hun leven verkeren, dat zij daar worden verzorgd en met liefde worden begeleid. En dat zij dan met waarborg van privacy in dat huis kunnen verblijven. Oké, en waar ligt dit project dan? U bedoelt waar het huis fysiek staat? Ja. Dat huis hebben we nog niet, helaas. Okay. Want daar zijn wij dringend naar op zoek. En dat gaat er uiteraard ook komen. Alleen dat is nu nog niet aanwezig. Maar jullie hebben toch een idee waar het beter uitkomt voor het gemeenschap? Ja, ik hoop dat we een huis vinden waarin de Bonaireanen zich kunnen vinden. Dus waar ze zich veilig voelen en warm. Maar ook op de plek zich warm voelen, ook waar het huis staat. Dus ik denk dan aan Playa of aan Antriol of aan Nicoboco. In elk geval een plek waar de Bonaireanen zich in herkennen. Oké. Maar u had het net over als een patiënt in zijn laatste fase is. Wat doet hij eigenlijk mee? Dus een paar dagen voor de dood, een paar maanden voor de dood? Een paar maanden voor de dood, ja. Okay. Ja, je moet van iets uitgaan om te kunnen bepalen dat het de laatste fase van je leven is. En om dan recht te hebben op een verblijf in een hospice. En dat zijn 3 maanden. Dus de levensverwachting is maximaal nog 3 maanden. Maar wat biedt het hospice? Het hospice biedt je eigenlijk hetzelfde als thuis. Mm-hmm. Het hospice biedt je een kamer die lijkt op de kamer van je thuis. Daar kun je spulletjes meenemen. Je eigen spulletjes meenemen. En het biedt je ook dezelfde zorg die je thuis krijgt. Dus je krijgt gewoon de thuiszorg, ook in het hospice. Je krijgt ook je vertrouwde huisarts in het hospice. Je krijgt dus eigenlijk alle zorg die je thuis zou krijgen, krijg je nu in het hospice. Daarnaast biedt het hospice eigenlijk 24 uur aandacht en eigenlijk begeleiding op maat. De wensen worden als het ware van je gezicht gelezen. Er is geen sprake van eenzaamheid of er is altijd iemand aanwezig. Het hospice draait voornamelijk op vrijwilligers en die vrijwilligers worden er ook op getraind om goed naar de bewoner te kijken en ook met hem te praten en in alle opzichten hem eigenlijk de mooiste dagen van zijn leven nog te geven. En toch wil ik vragen, als u zegt over vrijwilligers en al deze belangrijke punten, waaruit bestaat het hospice dan? Hoe wordt die financieel ondersteund? Aha. Want er is kosten erbij. Ja, zeker, maar niet voor degene die niet voor degene die in het hospice gaat verblijven. Oké. Hoe noemen we dat? Patiënt? Ja, we hebben gezocht naar een woord wat mooi is, wat een beetje, je zou kunnen spreken van een gast, omdat je echt als een gast, maar aan de andere kant moet je je ook thuis voelen. Dus hebben wij gekozen voor een bewoner. Ja, want een patiënt, je bent... Dat is echt hospitaal. Ja, dat is hospitaal. We willen echt een onderscheid maken tussen een ziekenhuis en een hospice. Een hospice is echt een bijna thuishuis. En dat is misschien wel mooi om te vertellen, dat een hospice is ontstaan uit de 4e eeuw.
En toen was een hospice een huis waar oververmoeide pelgrimreizigers tot rust konden komen. En na de middeleeuwen hebben artsen deze huizen opgekocht en hebben er ziekenhuizen van gemaakt, hospitaals. En pas in 1980, dus laatst einde van de 20e eeuw, is men weer als tegenhanger op die klinische benadering. Als iemand afscheid van het leven gaat nemen, is men weer teruggekomen op die hospices van heel vroeger. En daarom is ook die speciale aandacht zo nodig voor degene die daar komt te verblijven. En uiteindelijk heeft Nederland, dus het ministerie van VWS, een regel laten opnemen in de regeling zorgverzekering BES, dat alle verzekerden op Bonaire aanspraak kunnen maken op een verblijf in een hospice. En daarmee heb ik uw vraag beantwoord over de financiën. Ja. Dus u wordt nu ondersteund door de, moeten we zeggen, BZW? Of wat moeten we verstaan onder VWS? Ja, VWS. Ja, dat is de ministerie van Nederland. Ja, vanuit Nederland. En die hebben dus in de regeling zorgverzekering BES opgenomen dat elke verzekerde op Bonaire recht heeft. Daar gaat de BZW erover. Met BZV bedoelt u? Het bureau ziekenkosten. Ja, de ZVK bedoelt u? De ZVK. Ik dacht al. Je hebt gelijk. Sorry. Dus dat wordt hier geregeld. Het komt gewoon als het ware in het zorgverzekeringspakket. Oké. Goed. Maar om te komen bij de bewoner, wie bepaalt de laatste tijden van hem of haar? Ja. Wordt die door hem zelf bepaald? Of wordt het medisch bepaald? Ja, het wordt medisch bepaald. De vertrouwde huisarts heeft de verantwoordelijkheid, die houdt ook de eindverantwoordelijkheid in het hospice. En hij geeft ook de verwijzing om te verblijven in het hospice. Ja. En dat gaat in overleg samen met de mantelzorger, met thuiszorg. Dat wordt in overleg, maar uiteindelijk bepaalt de huisarts dat. Ja. Waarom vraag ik? Want we weten, we zijn heel erg bezig en flink bezig met de wet over euthanasie. En daarom vroeg ik of iemand die zelf zegt, ik wil niet meer leven, dat hij in aanmerking komt voor zo'n project. Nou, de euthanasie, dat staat eigenlijk los van het hospice. Ja. Dat is een afspraak die een bewoner met zijn naaste kan maken en met zijn huisarts die daar met hem over in gesprek gaat. Maar daar heeft het hospice totaal geen bemoeienis mee. Oké. Hebben jullie ervaring, als ik jullie zeg, voor het project? Ik weet niet, Tanja, met hoeveel mensen jullie bezig zijn nu in het project, maar hebben jullie ervaring vanuit Nederland over deze situaties van het hospice? Ik ben op werkbezoek geweest in Nederland. Ik ben ook op werkbezoek geweest in Curaçao. En Curaçao is het ook? Ja, Curaçao is volgens mij het derde geopend inmiddels, het derde hospice. En ik ben in nauw overleg met een hospice op Curaçao. Daar ben ik ook op werkbezoek geweest. Zij komt ook de vrijwilligers hier scholen. Dus ik heb met diverse mensen vanuit verschillende organisaties heb ik contact en overleg. En over hoeveel bewoners hebben we hier? Hebben jullie al een blik hoeveel bewoners te verwachten staan? Een bijna thuishuis, dus ook wat een hospice is, dat is meestal heel kleinschalig om juist die aandacht en die liefde te kunnen geven. En wij gaan starten met 4 bedden. Onze capaciteit, is 4 bedden. Oké. Ja. Maar zou het zo zijn dat de dokter die zegt, ik heb hier, ik zeg maar wat, 10. Ja. Dus dan wordt er de voorkeur gegeven. Hoe wordt de voorkeur dan gegeven? Ik denk toch in vragen die al bestudeerd zijn? Of nog niet? Nou, er is wel al gekeken uiteraard naar een verwijzing
en een indicatieprotocol hoe dat moet gaan verlopen. En dat zal toch uiteindelijk de huisarts gaan beslissen wie dan... wie de prioriteit heeft, ja of niet. Maar ja, ik denk niet dat het zover gaat komen dat er 10 mensen zich aandienen en dat er 4 bedden zijn. Ja, op 4 bedden, maar nee. Ja, nee. want niemand die verwacht de laatste tijden dat het zo hard gaat. Oké. Maar hoe kwamen jullie op dit idee eigenlijk? Ja, hoe kwam ik op het idee? Ik ben 3 jaar... Het is uw idee? Ja. Dus niet een groepje? Nee. Oké. Ja. Hoe kwam je op het idee? Ik ben hier 3 jaar geleden naartoe verhuisd, naar Bonaire. En het idee kwam eigenlijk op omdat ik toen ik voor de eerste keer Rincon binnenreed. En het was getriggerd aan Rincon. En ik kan niet zo goed uitleggen waarom. Okay. Maar het was een gevoel van binnen waardoor ik ging nadenken over het afscheid nemen van mensen hier. En hoe zich dat verhield van Rincon tot in Playa. Dat gevoel liet me niet los. Okay. En toen ben ik mijn oor te luisteren gaan leggen bij de zorgaanbieders hier op het eiland. Dus mensen van Fondation Mariadal, huisartsen, de thuiszorg, anesthesie. En die hebben dat idee met zoveel enthousiasme omarmd. En van daaruit ben ik dat idee steeds verder gaan uitvoeren en steeds concreter gaan maken. En ze zagen dat het noodzakelijk is. Ja, dat bedoel ik. Ze zijn het echt gaan omarmen. En ik denk ook de mensen die dit nu zien en horen, die zich zeker wel een situatie voor de geest kunnen halen waarin Cas van Boyal een uitkomst had geboden. Want het is natuurlijk niet geweldig mooi voor de bewoner, maar ook voor de mensen die de bewoner verzorgen en die hen met liefde willen omringen. Want je kunt ook weer even partner zijn als je kunt even ontlast worden. In hospice hebben de vrijwilligers ook een luisterend oor voor degene die moeten zorgen. Daarom, Tanja, je hebt het over vrijwilliger. Is er een vrijwilliger in staat om deze mooie werk te gaan uitoefenen zonder betaling, echt? Ja. Ja. Als dat overal op de wereld gebeurt, moet het hier ook lukken. Okay. Op Curaçao is het ook, draait ook alles op vrijwilligers. Nederland ook, Amerika ook. Hospices draaien op vrijwilligers. Ja. Okay. Ja. En iets anders, hè? Ja. Om al de klaarheid te brengen. Bewoners die familie hebben. Ja. Komen ze in aanmerking? Ook ja. Dus het zijn niet alleen maar bewoners die alleen staan. Nee, allemaal kunnen Iedereen kan aanspraak maken op een verblijf in een hospice. Iedereen. Okay. Ja. En wanneer denkt u dat het op stand kan komen om te beginnen, de aanvang? Ja, wij hopen toch, wij streven naar november dit jaar. Dit jaar? Ja. Okay. Ja. Hebben jullie, ik ga weer bij het begin, hebben jullie al een plek? Nee, we hebben nog geen pand. En wij zijn naastig op zoek naar een pand. Dus iedereen die luistert en kijkt, meedenkt, dat zou geweldig zijn. Het is echt noodzakelijk. Het is echt noodzakelijk dat we een pand... En het moet toch zo hygiënisch uitzien en alles goed uitzien. En 4 bedden kunnen herbergen. Oké, Tanja, ik wens jullie... Ik zeg altijd jullie, want ik want een stichting. Nee, tuurlijk. Ik ben degene die de dagelijkse uitvoering daar gaat uitvoeren, het hospice zelf. En de stichting bestaat uit 3 mensen. En de stichting heet Stichting Hospice Bonaire. Tuurlijk, ik doe het niet alleen. Ik wens jullie alle succes. Zou ik nog een e-mail of kunnen mensen bij u terecht? Je kunt bij de telekijkers en luisteraars zeggen waar jullie bereikbaar zijn. Zeker weten. Ja. Misschien bent u zo geïnteresseerd geraakt door dit project en door mijn verhaal dat u op de website van ons wil kijken. En de website is www.cas-flamboyant.com. En op de website staat alle contactgegevens die u nodig heeft om informatie te krijgen of om u wellicht aan te melden als vrijwilliger. Dat kan natuurlijk ook. Of om te vertellen dat u misschien weet waar
er een huis beschikbaar is. Dank u wel voor het kijken. Ok, Sina pues televidente oyente nanta Tania Cokelkoren. Tania Cokelkoren dat die proyectos Cas di Flamboyant, dat een proyecto que ora bewoner, no te llaman patiënt, bewoner dat in zijn fase final, maar toch het in een temporada great maneira da su deseo. Nós que aclarar que hasta ali que a pessoa não pode sofrer de maleza incurável. Não, isso aqui não te segue. E não está ainda não pode sofrer de maleza incurável. Esta hora pode ter uma fase final. É por aí cuido, por aí tudo isso, mas hora que está em fase final, logo bem para bewoner die Cas di Flamboyant. Ik heb het goed gezegd, hè? Ja. Want ze zeggen altijd, dit is ongeneeslijke ziektes die de bewoners hebben. Ja, de aandacht en de begeleiding, de benadering is niet gericht op herstel. Het is gericht op kwaliteit van leven. Oké, maar het is niet ongeneeslijke ziekte. Het kan een gewone ziekte zijn, maar het is zo ver gegaan dat de bewoner in zijn laatste tijden zijn. Ja. Misschien door ouderdom en zo. Ja. Okay. Ja. Tania, hartelijk bedankt en laten we zeggen tot de volgende keer. Oké, dank u wel. Okay. Televidentes, aí pues, demos entrevista especial a Tania Cokelkoren de Cas Flamboyant.